Wat is jullie setup? Ik ga nou pad toe kom, guys. Die handzakjes bij de huis hangen, maar ze willen droog worden. Guys, ik wil even jullie wijzen wat ze gasten plek ik as. Zoals jij nou in Saldanha is en jij wil zo'n beetje hier bij de beaches, die is in Ometsie. En dan wil ik jullie wijzen, hij is maandag, vrijdag, hij is zaterdag, zondag. Als hij ook op en daar is die tijd, wanneer hij op is. Dus beweeg jou dier. Hallo jullie patse kant toe. Ik kom nou. Guys, jullie die mensen kennen mij alles met haar ook gedaan. Hey, weet je? Guys, dat is hoe die gastenplekje lijkt. Bij stunning. Die plekje komt pad toe. Hier dan die plek komt pad zijn kant toe. Stunning. Wauw. Guys, daar gaan we nou naar die badkamers. Dat is hoe die kamers lijken. Stunning. Ik is bij die zee. Bij die zee. Ze opstaan als ze net golven. Net golven. Wees voor jullie guys. Als het nou donker kom ik maar net op. Zien jullie als ik opmaak dan is ik bij die zee. Oh, die gordijnen is zo zwaar, maar ze niet. En die houden weer move. Kost ze die ding ook aan? Die luchten. Als het die kan. Oh, stunning! Guys, dat is nou hoe dat lijkt. Dat is echt stunning cirkels. Guys, bij die zie je. Nee, dat is hoe ons pad toe komt, die is daar. Nee, als het beerd is beerd. Moet dat niet vergeten. Kom aan, cirkels. Zoals jij wil. Jouw familie een beetje wil uitvat. Naar die zee toe. Als die gastenplek, die rechte plek voor jullie. Even jullie wijzen hoe ik kom bij. Guys, dat is die kombuis. Waar hulle alles maak voor jou. Yes. Je wordt even jouw wasgoedjes en goedjes wordt ook pad toegebracht. Stunning plek, stunning mensen en hulle kom pad toe. Yes. Daar ga ik weer uit bij die dier. En ja, als je nou wil buiten zit, dan zit je sommer rechthoorskijn zo bij die zee. Kom jullie nou pad toe? Kom jullie nou pad toe? Guys, ik is alweer niet pad. Kom gewoon wat klein toe. En Allah, als die mensen wat van mij zien. Yes, ik is bij jou.